We gaan traditioneel ook afsluiten met Limburgse Jagersmars. Dat doen we ook altijd met de Barretto. Maar sinds dat wij ons 30 jaar bestaan hebben gevierd, doen wij altijd het bezingers. Overal waar we komen. Dan laten wij eens onze slotmars dirigeren. Dat kan eens zijn dat ons €1000 schenkt of 2 of 3000. Dat kan ook even zijn dat s'nachts wakker ligt als wij gespeeld hebben. Maar meestal zijn het mensen die heel erg fan zijn van ons of erg bezingers zijn van ons. En we hebben les in Heidhuizen hebben we een dirigentenwedstrijd gehouden. En hij is overigens gewonnen door Heidi Scheffers. Heidi gaat staan. En de vriend van Heidi, dat is Bas Sneakers. En Bas zijn vader, Leidekkers, die heeft de hele accu leeg gefotografeerd. Dat weet ik 100% zeker. Nou, wie kan dat? Fan van de Limburgse Jagers. Lei Sneakers. Ik zou u willen verzoeken om voor ons speciaal de slotmars te dirigeren van de Limburgse Jagers. Dames en heren, aandacht voor Lei Sneakers.